Reinig de as en controleer deze op slijtage of beschadigingen. Ontvet de nieuwe remschijf met remonderdelenreiniger. Breng de vervangingsmoer uit de Moog set aan en haal deze aan volgens de richtlijn van de autofabrikant. Gebruik hiertoe een momentsleutel. Installeer de nieuwe vervangingskap uit de Moog set. Make sure you come back to Garage Guru's CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.